Onbekenden hebben vanochtend geprobeerd 2 geldautomaten bijna tegelijkertijd op te blazen. De een is op de Caminda Hensley Meulens tegenover Arco Iris supermarket. De ander is een MCB-filiaal aan de Jan Noorduinweg. De politie onderzoekt de zaak. Zo is het nog niet zeker of het de dieven gelukt is het geld uit de automaten mee te nemen. Curaçao heeft momenteel een schuld van 2,4 miljard gulden. Dat heeft minister van Financiën Kenneth Gijsberta gisteren in het parlement gezegd, waar hij sprak over de begroting voor 2020. Het totale schuldbedrag is 42% van al het geld dat Curaçao jaarlijks binnenkrijgt, het bruto binnenlands product. Gijsberta liet weten dat hij bezorgd is over de economische ontwikkeling van Curaçao. Loterijbaas Robbie dos Santos blijft voorlopig nog vastzitten wegens betrokkenheid bij de moord op Helmin Wiels in 2013. Dat is gisteren bepaald. De Extra meldt vandaag dat Bernie Fonseca meerdere keren van het Openbaar Ministerie het aanbod heeft gehad om verklaringen af te leggen tegen Robbie dos Santos. Zoals bekend zit Fonseca een gevangenisstraf uit van 26 jaar vanwege zijn rol in die zaak. Het Openbaar Ministerie zou een vermindering van 50% van zijn straf in het vooruitzicht hebben gesteld. De politie heeft gisteravond in een huis in de wijk Serra Sil een grote hoeveelheid auto-onderdelen aangetroffen. Het gaat naar alle waarschijnlijkheid om onderdelen van gestolen auto's. De politie had 4 pick-ups nodig om alle onderdelen uit het huis te halen. Momenteel wordt de zaak onderzocht. Het huis werd volledig gebruikt als opslag, er woonde geen mens. De politie heeft in de afgelopen 2 maanden meer dan 40 illegale wapens in beslag genomen. In oktober ging het om 9 wapens en in november om 32. Dat heeft de politie laten weten. Tegelijkertijd maakten ze bekend dat tijdens de feestdagen intensiever zal worden gecontroleerd op straat. Auto's kunnen worden doorzocht en mensen gefouilleerd. Binnen de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten is een machtsstrijd aan de gang. Dat meldt de Extra vandaag. Het heeft de positie gekost van interim-president Bob Tra. Hij krijgt niet voldoende steun van de regeringen van Curaçao en Sint Maarten, zo meldt de krant. En binnen de bank zou hij zijn tegengewerkt door directeur José Jardim. Het gaat allemaal om de rol van de bank om toezicht te houden op de lokale banken. Daarin gaat het niet goed en Tra wilde internationale en Nederlandse experts aantrekken om dat te verbeteren. Daarvoor kreeg hij geen enkele steun van zijn collega's. Een opmerkelijke situatie gisteren bij de Megapier. Verschillende autoverhuurbedrijven stonden langs de kant van de weg en probeerden hun auto's te verhuren aan binnenkomende cruise-toeristen. Ze hadden daar echter helemaal geen vergunning voor. De politie moest er aan de pas komen en verzocht de mensen al hun spullen weer in te pakken en te vertrekken.